duceam la cum stau. Deci de toată mai până la arii de Thank you.
heeft die kopende mooi die dat de schemer inzet. Bij de 155 op de spoiler. Want morgen gaan we niet alleen voor de Stokker op één bokaal strijden. We gaan morgen gaat Pieter Langeveld ook proberen zijn zilver spoiler te verdedigen tijdens een zilveren shootout ronde. Daarvoor zitten die hele mooie lampjes er al op te knippen. De zuidige Nederlandse kampioen, de kampioen van Texel. En zo heeft dit jaar nog veel meer geworden. En dan heeft Marco Kamp veel geluk als hij daar dan weer tussen maakt. Ja. Hey!
hebben de eerste op een eigen slakje eigenlijk. Yeah.
geleden heeft onder deze strijd. Wat een prachtige aansluiter voor vandaag. Ik zou zeggen, blijf leven bij de prijsuitreiking. Geef ze nemen een goede de eer die ze verdienen. En wat ook leuk is, kom daarna tijd ook naar de prijsuitreiking. Maar dat gaat nog spectaculair en hartstikke leuk worden. Daar is er nog een tijd voor muziek. Maar zorg er gewoon voor dat wij hier nog een mooie ereronde gaan rijden. We gaan er toch naar de top 10 kijken, voordat er nog 10 coureurs gefinished zijn. Op de 10e plaats, de nummer 40, Mark Tesselaar. Op de 9e plaats, de 501, Inge Wiersma. Op de 8e plaats, de 228, Jan Rollenweidega. Op de 7e plaats, 699, Jan Kuijn. Op de 6e plaats, de 38, van Bart Koopman. Op de 5e plaats, de 36, Henk Boeg. Op de 4e plaats, de 122, van Martin Bijlsma. Op de 3e plaats, de 152, van Gert Jaklop. Op de tweede plaats hoort de 55 Pieter Langeveld. En de winnaar van de grote prijs is de 453 Jacob de Vries. Yeah.